Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht negatieve aandacht voor Curaçao in Brazilië. Dat heeft allemaal te maken met een grootscheeps onderzoek van de Braziliaanse justitie naar verschillende gokplatforms. Er zijn verschillende bekende Brazilianen bij betrokken, onder meer de muziekster Gustavo Lima en influencer Deolana Becerra. Maar voor Curaçao is het interessant dat 2 van die bedrijven die genoemd worden bij een gokschandaal waar honderden miljoenen guldens in omgaan, gevestigd zijn op Curaçao. Het gaat onder meer om het gokplatform Esportes da Sorte, dat is legaal en zijn hoofdkantoor is op Curaçao. En het bedrijf Vai de Bet, die maakt deel uit van de groep BetPix en dat is geregistreerd in Curaçao. We spraken erover met een expert op het gebied van onderzoek naar corruptie, die ook in Brazilië veel werk heeft verricht, Steven Neumann. En hij legt uit dat hiermee de associatie met Curaçao negatief is, omdat het over een enorm schandaal gaat, waar de hele dag op sociale media over gesproken wordt. We houden deze zaak voor u in de gaten. Tropenrooster langer van kracht. Dat heeft de minister van Onderwijs dit weekend bekendgemaakt. De afgelopen 2 weken was er al sprake van een aangepast rooster vanwege de hitte. En dat rooster is nu nog een week verlengd tot en met vrijdag 4 oktober. Dat is de laatste schooldag voor de tussenvakantie. Tot die tijd blijven de scholen voor basis- en speciaal onderwijs om 12 uur gaan dicht in plaats van 1:30. Voor het voortgezet onderwijs zal een verkort rooster gelden. Het is niet helemaal duidelijk of de hitte de komende dagen aanhoudt, maar de minister vindt het belangrijk om de veiligheid en de gezondheid van leerlingen en personeel te waarborgen en daarom heeft hij het hitterooster verlengd. HAP slaat terug in ruzie met CHV. Dat gaat over de huisartsenpost. Die hebben laten weten dat een enquête die ze hebben verricht helemaal correct is verlopen en dat die heel positief is voor de huisartsenpost. De Curaçaose huisartsenvereniging had laten weten dat de enquête misleidend en onbetrouwbaar is omdat verschillende huisartsen niet zouden zijn benaderd. Dat is niet waar, zegt HAP. En ze doen het goed en er is alleen maar sprake van nijd bij de Curaçaose huisartsenvereniging, omdat het hen nooit gelukt is zelf een huisartsenpost op te richten. Zo wordt heen en weer tegen elkaar verbaal gevochten. Vakbonden vergaderen verder. We hebben het er al eerder over gehad. De 5 vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen, die hebben afgelopen vrijdag met de minister gesproken. Het gaat allemaal over het terugdraaien van de 12,5% korting op de arbeidsvoorwaarden en de datum waarop dat moet plaatsvinden. De regering houdt vast aan de datum 1 januari. Morgen wordt er weer verder gesproken. Tot die tijd was er een mediastilte, maar in ieder geval is wel duidelijk geworden dat de minister ook op tafel heeft gelegd om de indexatie, de loontrede en de lump sum van 224 te betalen op 1 januari 2025. Dus de regering bindt niet in, maar komt de vakbonden wel voor een deel tegemoet. En of ze daarmee akkoord gaan, dat wordt morgen bepaald. Of in ieder geval besproken. Akkoord tijdens toerismeconferentie. Er vond eind vorige week een grote nationale toerismeconferentie plaats op Curaçao. En dat eindigde met ondertekening van een nationaal decreet gericht op duurzame toerismeontwikkeling. Duurzame toerisme, dat is de weg die Curaçao moet gaan. Er moet ook rekening worden gehouden met de ecologie en daarover is uitgebreid gesproken. Er zijn verschillende punten opgenomen in dat decreet om op die manier aan alle punten die op tafel liggen toe te komen. De regering was erbij betrokken, de toerismesector. En op die manier moet het toerisme op Curaçao voorlopig door kunnen blijven gaan op een verstandige manier. Zo werd bepaald. Schoonmaakactie nu op Bandabao. De afgelopen weken konden mensen in Bandariba hun huisvuil en vuil langs de kant van de weg weggooien. Die is nu verplaatst naar Bandabao. Dat was een mooie opening bij Soto. Met onder meer de minister-president en met de minister van Gezondheid, Javier Silvania. Ze hebben op die manier groots aangekondigd dat ook in Bandabao mensen gratis en makkelijk dicht bij huis hun afval kunnen storten.
En dan is de Simon di Cultura van start. Dat gebeurde dit weekend met een mooie optocht. Het was een heilige dienst bij de kerk van Wisi. Daarna volgde een optocht naar Habai. Daar waren verschillende culturele activiteiten. Over het hele eiland zijn culturele activiteiten. Een hele week lang. Op scholen wordt er aandacht aan besteed. Er zijn ook verschillende exposities, onder meer bij Museo Tula, waar aandacht aan besteed is om op die manier de Curaçaose cultuur gezamenlijk te vieren. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We hadden het net over cultuur, maar ook op het gebied van sport valt veel te vieren. De Santa Maria Pirates zijn opnieuw kampioen AA. En dan heb ik het over honkbal geworden. En dat werd groots gevierd. Het is voor het eerst sinds 2018 dat ze dit kampioenschap weer behaalden. De Pirates hebben een hele lange lijst van kampioenschappen op Curaçao. En dit werd groots gevierd. Het was een mooie spannende finale serie tegen de Royal Scorpions. En die is dus in Santa Maria gewonnen. Dan gaan we naar Amnesty International. We hebben de afgelopen jaren vaker aandacht besteed aan bezoeken van de delegatie van Amnesty International. We spraken daarover met Dagmar Oudshoorn. Zij is directeur van Amnesty International Nederland. Die hebben 2 rapporten en ook een evaluatie ingevuld over de behandeling van Venezolaanse vluchtelingen op Curaçao. Daar was veel, volgens de Amnesty is er veel aan te merken op de wijze waarop Curaçao dat doet. Er is ook veel overleg geweest, maar tijdens dit bezoek was er niet daadwerkelijk overleg met bijvoorbeeld de minister van Justitie. We spraken met Dagmar Oudshoorn en zij legt uit wat Amnesty tot nu toe gedaan heeft en hoe het bezoek aan Curaçao tot nu toe is verlopen. We hebben ondertussen 3 onderzoeken uitgebracht, of 2 onderzoeken en een soort van evaluatie. En we vinden het heel erg belangrijk om de contacten te blijven onderhouden, maar ook de informatie te verkrijgen van hoe het gaat. We hebben onderzoek gedaan naar de positie van de mensen, vooral uit Venezuela, die hier bescherming zoeken. Ja. Die situatie is nog niet verbeterd en dat vinden we jammer. En we vinden het heel erg moeilijk om in contact te komen met de overheid. Om in ieder geval duidelijk stukken te krijgen waaruit blijkt, want dat geven ze aan, dat er een verbetering plaatsvindt. En dat wordt wel gezegd, alleen voor ons is het heel erg belangrijk dat we daar ook bewijzen van krijgen. Dus vastgesteld beleid. En we zouden heel graag in contact komen met de minister van Justitie. Dat is nog niet gelukt, maar we hebben wel gesproken met een aantal hoge ambtenaren van het ministerie van Justitie. Dus dat was fijn. Maar hoe kan het dat het niet gelukt is? Lukt het niet om een afspraak te maken? Nou ja, wat we wel merken is dat nog steeds mensen het lastig vinden dat we kritische rapporten schrijven. Ja, we schrijven kritische rapporten, maar we vinden het bijvoorbeeld belangrijk dat die gebruikt worden om de situatie te verbeteren. Dus zie ons als een kritische vriend en niet als een vijand. Maar de minister heeft bijvoorbeeld in de media gereageerd op het laatste rapport of de evaluatie daarvan. En gezegd van er worden alleen maar naar de negatieve kanten gekeken, niet naar de positieve kanten gekeken. Maar Amnesty zegt van het moet juist ook in een gesprek en met bewijzen komen. Ja, want
Wij werken zo dat als we van wie dan ook, of dat nou van iemand is die bescherming zoekt, of van een partner, of van een minister of ambtenaren, wij doen altijd dubbelchecken. Dus wij bekijken de kant van verschillende zaken en hebben inderdaad het bewijs nodig. Dus op het moment dat we zeggen van we werken aan iets, dat is geen probleem, maar dan willen we weten wanneer is het klaar, wanneer is het vastgesteld, wanneer gaat het in. En dan kijken we en vergelijken we dat of dat zeg maar klopt met de normen waar de landen zelf voor hebben getekend. Moet je nou terugkomen om de minister opnieuw te spreken? Of, Nou ja, we hopen dat dat toch gaat gebeuren. We vonden het al heel erg prettig met de ambtenaren te kunnen spreken, maar we vinden het echt belangrijk om met bewindspersonen te spreken. Gisteren kwamen we toevallig de heer Pizas tegen. Hij heeft ons verzekerd dat we een volgende keer welkom zijn. En we gaan hem graag aan zijn woord houden natuurlijk. Inmiddels is de delegatie naar Aruba, waar ze ook verder onderzoek zullen doen naar de wijze waarop Venezolaanse vluchtelingen worden opgevangen op Aruba. Dan gaan we naar Colombia, want daar is een helikopter, een militaire helikopter gecrashed waarbij 8 doden zijn gevallen. 8 Colombiaanse soldaten zijn omgekomen toen de helikopter die hen vervoerde tijdens een humanitaire missie in de buurt van de grens met Venezuela zondagochtend neerstortte. De 8 soldaten waren op missie, zo schreef de president Gustavo Petro op X. De luchtmacht meldde dat de helikopter na een zoektocht in een afgelegen gebied in de gemeente Comaraibo is gevonden en dat er geen overlevenden waren. Op media in Colombia zijn de wrakstukken van de helikopter vertoond. De families van de bemanning ontvingen steun terwijl er een bergingsmissie aan de gang is, aldus de luchtmacht. Eerder dit jaar kwamen al 9 soldaten om het leven toen een helikopter neerstortte in het noorden van het land. En in februari stierven 4 anderen toen een Black Hawk helikopter neerstortte onderweg naar een luchtmachtbasis aan de grens met Panama. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.